SH op zoek naar de eerste overwinning van het seizoen tegen GSV. En eindelijk weer handbal op hoog niveau in Remun. Zwift 2000 actief in de eerste divisie. Dit is Alle Sport, een nieuwe aflevering met amateurvoetbal en handbal vandaag. En we beginnen natuurlijk met het amateurvoetbal. In Remun daar hebben we een tweede klasse, gelukkig wel. Maar de degradatie van SVC 2000 is SH Herten de ploeg die eer in voor Remun in die klasse mogen hooghaaien. Tot nu toe doen ze dat niet onverdienstelijk. En we gaan kijken wat ze er afgelopen zondag van bakten. Dan een valse start tegen de Laura Hoppel combinatie die ook bovenaan staan in die tweede klasse G. Het SH al gaat puntjes bijeengesprokkeld. De tweede en de derde wedstrijd werden gelijk gespeeld. Maar SH is dus op zoek naar een overwinning. En misschien kan dat wel lukken tegen GSV 28. Want die ploeg staat op de laatste plek als ze afgelopen zondag vanuit Beek richting Herten afgereisd waren. SH dus in die tweede klasse gepromoveerd, is er heel trots op. Ze zijn de hoogspelende ploeg van Remun. Dat is de technische staf dan ook gelukt om de ploeg die eigenlijk vorig seizoen de successen behaalde grotendeels bijeen te haaien. En het publiek in Herten zoogt de toesploeg meteen de aanval gaan zoeken. Vanaf de eerste minuut zitten ze druk op de goal van GSV. Zo de eerste kans van de wedstrijd, dat levert nog een corner op. Want de keeper van GSV gestrekt gewoon met de bal weg te krijgen, maar Herten bleef in balbezit. Komt er nog een shot op goal? Nee, dat komt er niet. Maar SH laat meteen zien wat de bedoelingen zijn hier vandaag. Ondertussen moeten ze achterin natuurlijk ook opletten, want daar komt de tegenstoot aan. GSV Oetbeek. De voorzet, de kopbal en dat gaat net over de goal van keeper Ruud Schumann. Leek even bij de tweede paal binnen te vallen, de kopbal van spits Danny Bekkers van GSV. Aanval van SH loopt dan vast en dan komt dan de tegenstoot. Met een hele vrije lange bal op Mol bedeend. Dat is de kans. Het shot en nu is het er wel binnen. De 0-1 voor de gasten. Nog een prachtige diepe bal. Dat wordt opwaardig geschot door Maarten Neuhaus. En hij scoort de eerste treffer van de dag. En een domper voor SH. Dat is dus al redelijk snel in de wedstrijd op een achterstand komt. 0-1. Dat diepe bal mocht natuurlijk nooit zomaar door de verdediging herkomen. SH dus op achterstand en dan moeten ze het terug gaan doen. We hebben een tegenstoot aan de vertreding gezien. Terwijl Sjoerd Schrootstein naar de grond ging en de vrije trap dus voor Herten. Daarvoor meldt zich dan Max Winter. Probeert het bij de eerste pijl, de keeper zit mis. Komt er nog een kans aan. Oh, de omhaal, vrij geprobeerd. Van Mark Helwegen die met naar voren was gegaan. Dit leverde uiteindelijk geen doelpunt op. Goeie actie voor die rechterflank. En de voorzet is weer op maat. Oh, de kopbal hij beter gemogen. Dus de doelpuntenmaker Maarten Neuhaus. De Aibinos in het tweede maak. Weer vrijgelaten in die verdediging van Herten. We zien dus ook dat het bij SH nog niet allemaal even goed staat. Mooie kopbal, doorgekapt. Uithalen en geen doelpunt. Het shot was van Steve Nijsten. Hij schiet veel langs. GSV kreeg de beste kansen in die eerste helft. Dat moet ook trainer Peter Verstappen zijn van Herten. Al maar eens goed. Shot geblokt. Maar de aanval is nog niet voorbij. Kan Herten nog gaat doen met deze bal. Aan de zijkant staat Martijn Maassen. Hij kreeg een vuur gezet en de kopbal, daar gaat veel langs. Tom van der Sterren was er dan bij. De bal ging net over meer, daardoor kost er hem niet goed binnenkappen. Lange bal van SH, zoekt maar weer eens de aanval op. Het shot misschien maar eens. Tom van der Sterren schiet veel langs. Was het een voorzet of een shot? Allebei niet, dus geen doelpunt. Oeh, hier is wel heel veel ruimte voor GSV, dat kan er maar weer eens uitkomen. En vindt dan nog een medespeler. Maar nu is inmiddels SH weer terug. En nu is het heel druk geworden, de 16. Toch een vrije man gevonden. Dat is tijd Taufik Sadi met de voorzet en de redding. Nog niet gedaan. En de herkansing. Komt er nog een shot? Dat komt er, maar dat gaat over.
Herten gelukt dat keeper Ruud Schumann dit keer op de gooiplek sting. 0-1 op de scorebord en Herten zal nog een truc willen doen voor de rust. En dan schiet maar eens van afstand. Helemaal niet slecht geprobeerd. Afstandsshot van Rinaldo Strijbos. Voor de tweede keer deze wedstrijd ook overlegd tussen de technische staf en aanvuller Juliette Wierik. Hij is in ieder geval niet tevreden met wie het gaat tot nu toe. En tevreden mocht zo net zijn met een 0-1 achterstand en daar komt de 0-2 aan. Doorgebroken speler, daar komt er op de lat. Maarten Neuhaus laat de kans liggen om zijn tweede treffer van de dag de wedstrijd in het slot te gooien vlak voor rust. Bal via de lat over en het engelke op de lat zit bij Ruud Schumann. Actie voor de zijkant, Rico op het veld. Gaat de man voorbij, de voorzet. Oh, dat is jammer dat de bal net niet voor de voet kwam van Rinaldo Strijbos. Sting op de goede plek, geen doelpunt. En meer zouden we dus niet zien in die eerste helft. Daar bleef het bij een 0-1 achterstand. En Herten zal de tweede helft nodig hebben om in ieder geval op gelijke hoogte te komen. De opening van Strijbos naar de zijkant. Dan kunnen we misschien de voorzet komen. Zoeken naar de vrije man. Ingeleverd bij Rico op het veld. Dat is altijd goed voor een actie. En het shot, dat gaat net over. Shot van Rico op het veld. En hij kreeg de bal van deze man, Martijn Maassen. SH, dat ziet nu veel meer zijn voor de goal van GSV. En blijf aanvallen in die tweede helft. GSV komt er niet echt meer uit. En het is wachten op de goal. En is dit een overtreding? Daar gaat Juliette Wierik naar de grond, maar hij kreeg niet de penalty. En was het een overtreding? Dus leek de man uit te kappen. En dan is de vraag of de verdediger van GSV, Juliette Wierik-Huik, gaat hem voorbij. Lukt aan de voet staan en daardoor struikelt Juliette Wierik. Ja, die zou er een penalty voor kunnen geven. Grote kans voor Tom van der Sterren. Gaat de keeper voorbij en nu wordt er de goal, vind je. En veel langs geschoten. Het was ook een moeilijke hoek. Deed alles goed, gaat de keeper voorbij. En dan is het heel lastig om dan in die volle snelheid nog de bal de goede richting mee te geven dat er erin gaat. Ondertussen opletten aan de andere kant. Ja, de spits blijft gevaarlijk. Maarten Neuhaus. Doelpunten maken, maar een tweede treffer zit er nog niet in. En dan klinkt het fluitje voor de scheidsrechter en het is een penalty gegeven. Rico op het veld ging naar de grond. Wordt geraakt door een verdediger van GSV. Of dit dan eigenlijk een penalty was, ja, net werd er niet gegeven. En in dit geval gaan twee spelers met de voet naar de bal. Ja, en dan raakt er inderdaad Rico op het veld. En een penalty is zwaar bestraft. Maar ja, 2 halve penalties is een hele, zullen we maar zeggen. En dus meldt Juliette Wierik zich. En gestopt. Herten hij de gelijkmaker al bijna geteld. Die Juliette Wierik de bal op de stip mocht liggen, maar hij mist de penalty. En dus is het weer geen treffer voor SCH. Nu wordt het toch wel lastig. Hoogstandje dit. Oh, wat een fraaie actie van Rinaldo Strijbos. Maar weer geen doelpunt. Dit keer staat keeper Roger Hermans op de goede plek. Wat een fraaie individuele actie van Strijbos. Pompen of verzoepen. Trapt de bal maar weer naar voren. Hij hoeft maar één keer goed te vallen. En nu valt er misschien goed. Daar komt er. En een overtreding gezien. Geen doelpunt. Bal in het net geschoten. En de scheidsrechter zag dat er een overtreding aan vooraf ging. Komt de gelijkmaker er nog. Shot geblokt. Goed gedaan. Goed verdedigen van GSV. En dan weer opletten op die gevaarlijke counters. Dat doen ze al de hele wedstrijd. De lange bal. Komt weer bij een speler van GSV. Afliggen. Komt er nog een shot. Daar staat de vrije speler. En nu is het erg druk. GSV gaat slordig om met de kansen. Dan is er een overtreding gezien. Maar die counters van GSV zijn levensgevaarlijk. En Herten moet opletten dat het geen tweede treffer erin krijgt, want dan is het echt gedaan. Rico op het veld. Aan de linkerkant. Het veld verdedigd, maar Kinder doorheen zitten. Het shot, daar is er, op de paal. In tweede instantie en de redding. Het lijkt alsof er niet in wilt bij SCH. Er moet er wel op nu. Nog maar weer een keer een aanval. Het shot van afstand. Doorgekupt. Nog een keer het shot. En dan is het voor de keeper.
Ook Max Winter kreeg de bal er niet in. Rico op het veld, de 1-2. Goede combinatie en dan de corner eruit gehaald. Hertha het Huis. Achterin bij de tweede paal melden zich de spitsen. Dan moet de bal dus ook komen met de bal. Kum bij de eerste paal. En het fluitje klinken en opnieuw de penalty gegeven voor SCH. Nou, nu mocht er toch wel een keer in. Zoveel kansen en een tweede penalty deze wedstrijd. Waar zit een penalty? We kijken nou, een onoverzichtelijke situatie en dan is een van dat Juliette Wierik naar de grond gaat. De scheidsrechter oordeelt dat dat een overtreding was. Ja, en in de 16 is dat dus gewonnen een penalty. Rinaldo Strijbos. Is hij dan de redder voor Hertha? De keeper weigert nog op de lijn te gaan staan, want dan bekopen met een gele kaart. Maar ondertussen duurt het nemen van de penalty nog steeds langer. En die zenuwen bij Rinaldo Strijbos zullen nog wel wat groter zijn nu. Maar hij ziet hem binnen. 1-1, daar is er dan eindelijk. De gelijkmaker voor Hertha. En die GSV willen ze de bal niet afgeven. Wordt er nog even het grote mond gegeven. De scheidsrechter gaat een gele kaart geven. Dat nodig is, weegt niet. Nee, heel de kaarten op zak. 1-1 de stand. En Hertha wil meer, dat is duidelijk. Ze zijn niet tevreden met een gelijkspel. Dat zou dan het derde gelijkspel zijn dit seizoen. Maar GSV kan ook nog maar nog scoren. Oh, wat een kans! Maarten Neuhaus heeft heel veel kansen nodig deze wedstrijd. En Hertha heeft er zomaar een stuk of 3-4 om de oren kunnen krijgen. Hij heeft er zelf natuurlijk ook veel meer om te maken. En dan klinkt het eindsignaal en werden de punten gedeeld. Opnieuw een gelijkspel voor SCH Oud Hertha. En dat puntje was in ieder geval dubbel en dwars verdiend. Wedstrijd van de gemiste kansen, mogen we hem zo noemen? Dit had inderdaad een wedstrijd kunnen zijn van 3-3. Veer. Het gevaar aan dat we ploegen zijn die allebei willen voetballen. Ze overheersen echt in de eerste helft. We hebben moeite middels middenveld om kort druk te zetten. De tweede helft lossen we dat op door gewoon heel veel druk naar voren te zetten. En dus is dat, ja, dat is een hele open wedstrijd. We missen helaas een penalty. Maar we laten wel zien dat we zeker niet onwaardig zijn in deze klasse. Heel veel energie kost dat bal. En volgens mij zit de ploeg er goed erin. Ja, dus is het een twee kennen. Het is heel veel lange ballen, omdat er veel ruimte, we proberen compact te voetballen, veel ruimte achter bij de verdedigingen. Ja, dan is het gewoon een loopwedstrijd. En conditioneel zoeten er aardig het jongens erin. Ja. We hebben de eerste 3 wedstrijden 3 echt hele goede tegenstanders gehad. We hebben 2 punten gesprokkeld. Vandaag gingen we voor meer. We mogen niet ontevreden zijn met een dik verdiend punt. En volgende week hebben we een toetswedstrijd. En moeten we toch een keer die 3 punten halen. Dan zou ik het orde met, zou ik het rust. Succes erin. Dankjewel. Hè. Dan komen we naar de Jo Gerritshal in Remun. Een hal waar het handballen natuurlijk nog altijd hoog in het vaandel staat. Want als ze een beroemde handbalcoach hebben, die naamgever is van de zaal, dan weten ze dat het handballen een heel belangrijke sport was voor Remun. En dat is het nog steeds, want Swift 2000, de heren daarvan, wel te verstaan, die promoveerde naar de op één na hoogste klasse van Nederland. Zeg maar de Jupiler League van het handballen. We gaan kijken wie het ze daar afgaat. De sfeer begint er al aardig in te komen. Ik heb aardig goed gepakt, mag ik dat zo zeggen? Ja, dat moet ik zeker zeggen. We hebben vanavond onze officiële seizoensopening voor het eerste herenteam. Die spelen dit seizoen in de eerste divisie. Daar zijn we heel trots op. En vanavond spelen ze de topper. Een streekderby aan meteen tegen Targos Bevo. Dus daar hadden we gedacht, daar moeten we iets speciaals van maken. Ook voor het Remunse publiek. Om ze lekker warm te maken voor het handballen. De selectie zelf is van de zomer heel erg actief geweest. Want die hebben een persoonlijke sponsor gezocht. Dus elke speler in de selectie heeft een eigen sponsor gezocht. We hebben 2 sponsors, die zijn de sponsor van de week. Die van het café kreeg het publiek een bakje koffie met een stukje flyer erbij. Er is een loterie waar de mensen een ballonvaart kunnen winnen. De jeugd gaat dadelijk met de heren metlopen, die hebben zich geschminkt, die zijn gans omgekleed. Die hebben zich trommels gecharterd, dus die gaan dadelijk flink voor kabaal zorgen. Dus het werd vanavond een groot feest. En dan nog een wedstrijd, dat komt er ook nog. En dan komen we nog in een wedstrijd. Ik denk dat het een hele leuke wedstrijd werd om naar te kijken. En dan gaan we natuurlijk dat Swift wint vanavond.
Is dit een stukje professionaliteit wat je wilt uitstralen als club zijn? Ja, ik denk dat we ieder jaar stapjes omhoog willen maken. Niet alleen sportief, maar ook een hele organisatie. En daar zit een voorbeeld van. Dus tenminste gaat de B hebben op een zaterdagavond. Het is niet alleen de wedstrijd, maar dit is ook een stukje entertainment voor mij. Ze hebben er zin in, de spelers van Swift 2000. Zoveel is duidelijk. En een groot gevulde Jogerreshal. En dan zijn van Swift 2000 in de blauwe shirts in actie tegen het tweede team van Bevo. De hoofdmacht speelt natuurlijk op het allerhoogste niveau. Maar er zijn een aantal spelers van het eerste elftal aanwezig in Romein. Dus het zal moeilijk worden voor Swift. Maar ze komen wel op voorsprong. Rick Schreurs maakt de eerste treffer van de dag. En Swift heeft dan al bewezen dat ze toezeuren in die eerste divisie. Ze wonnen een keer en speelden een keer gelijk. Maar Bevo 2, dat is toch een hele andere koek. Die wonnen de eerste 2 wedstrijden ook. Bevo kan natuurlijk rekenen op de steun van het eerste elftal dat in de Benelux competitie speelt. Het allerhoogste niveau handbal in Nederland. De wedstrijd gaat mooi gelijk op. Voorzien een vrije worp. Daarvoor meldt zich meestal Rick Schreurs. En hij gaat binnen. In het doel bij Swift staat Robert Willems. De goalkeeper die in die eerste helft ook een vrije worp is te stoppen. Het scoreverloop gaat mooi gelijk op. Vervolgens een treffer in de rebound van Marco Broers. En Rick Schreurs meldt zich dan voor de vrije worp. En ook tegen binnen. Swift boet een minimale voorsprong op in die eerste helft. Maar Bevo kan het doet dan nog best wel goed bijbenen. Geven elkaar niet veel toe bij de ploegen. En af en toe werden er eens foutjes gemaakt. Bevo 2 is sterk in de counter. Komen er heel snel uit. En halverwege de eerste helft heeft Swift de voorsprong weggegeven. Dan komt Bevo voor het eerst op voorsprong. Is het misschien een kantelpunt in de wedstrijden. Dus niet te hopen voor Swift 2000 natuurlijk. Martijn Joosten dreigen. En dan mooi metgegeven met Marco Broers. Hij zorgt ervoor dat de achterstand weer wordt weggepoetst. Dan moet je in de counter. Nee, niet goed uitgespeeld. En dan zomaar weer de kans voor Bevo en de treffer. En zo ziet het publiek een hele leuke wedstrijd. Gelijk opkomt. Beide ploegen geven elkaar niet veel cadeau. En een aantal mooie combinaties. Hier weer vrij gespeeld. Marco Broers en de treffer. En dat bleek een goede manier om door die verdediging van Bevo heen te komen. Want hier is weer Marco Broers en opnieuw de treffer. En dan komt Swift vlak voor de eerste helft weer terug in de wedstrijd. Die komen weer op voorsprong. Een aantal punten achterin. En dus is er de complimenten van trainer Erik Eusen, Mark Vlieger en Pieter Heijn die het team begeleiden. En wat dacht er hiervan? Vrije treffer van Job Houtus vanaf de zijkant onder de keeper door. En een gelijk op de wedstrijd. En dus is het dan ook niet vreemd dat de score precies in evenwicht is als er een helft voorbij is. En kan Swift dat tempo volhouden in de tweede helft. In het begin van die tweede helft loopt het dan net minder soepel aan de kant van Swift. Er werden ook een aantal tijdstraffen uitgedeeld. En het loopt niet zo soepel als in de eerste helft. En de keeper van Bevo kijkt hem steeds beter in de wedstrijd. Dan nog een keer naar de zijkant, rondspelen. Fieke Schepers probeert het maar een keer en de redding. En zo weer, er gaat kansjes gemist. En dan komt Bevo er snel weer uit. Dan is er heel veel ruimte en dan komt de goal. Daar is de goal. Keeper Robert Willems kansloos. En Bevo weet zo een voorsprong op te bouwen in het begin van die tweede helft. Zorgelijke gezichten aan de kant van Swift. En de combinaties lopen niet meer zo soepel als in de eerste helft. Het waarschijnlijk al compacter verdedigd. En dit soort foutjes werden dan gemaakt. Dan werden er geen treffers meer gemaakt. En zo kan Bevo langzaam uitlopen. In eerste instantie nog 4,7. Maar als dit soort ballen er niet in gaan. En Bevo dan in de rebound meteen weer scoort. Nou, dan zit het gewoon even tegen. En dan is het heel moeilijk om zo'n grote achterstand
Dus opbouw in het begin van de tweede helft nog recht te breien. Dat zien ze ook op de bank, die Swift, door de schouders al opgehold werden. Dit gaat een hele moeilijke wedstrijd worden, dat weten ze op dit moment. Tijd om de cup even bijeen te steken en misschien het tij nog te kunnen keren. Dit is vrij. En de treffer van Leslie Geerts. Swift is het scoren in ieder geval nog niet volleerd. De voorsprong van Bevo blijft echter op de borden staan. Het verschil is 4 punten. En Bevo blijft ook scoren. En zal zelfs nog een beetje van uitlopen in die tweede helft. Dan begint het besef bij Swift er langzaam te komen dat dit geen winstwedstrijd gaat worden. Zeker niet als dan ook de belkens van Rick Schreurs er niet in gaan. Prachtig keepwerk van de keeper van Bevo. Hij speelt een peukenpartij. Hier komt al nog in het treffer, dit is Olaf Mette die scoort. Maar dat is allemaal net niet voldoende om dat gat wat ze in het begin van de tweede helft kregen weer dicht te maken. Bevo blijft namelijk ook scoren in de tegenaanval. En uiteindelijk tikt de tijd weg en staat al 23-28 op de borden. Bevo wint en Remun. Maar bij Swift is er nog geen man overboord. Voor de eerste helft zit je er betere, denk ik. En begin tweede helft ging het mis. Ja, we hebben het, de eerste 10 minuten van de tweede helft hebben we het weggegeven. Persoonlijke fouten en ja, die hebben het afgemaakt met snelle tegenaanval. En ook gewoon een beetje domme pech hoor, hij ging er gewoon niet in op dat moment. Ja, de keeper vond ik ook wel de tweede helft sterk te keepen. Ja, zo te relatie dan vandaag. Ja, je zit gepromoveerd dit jaar, dus ja, dan weet ze dat ze niet alles gaat winnen dit seizoen natuurlijk. Nee, we zullen nog veel moeilijke wedstrijden krijgen. Maar ja, we doen ons best, we trainen hel en we kijken hoe ver we komen. En een mooie ambiance om dat in te doen hè, met zoveel publiek. Heerlijk, heerlijk. Ja, mooi veel publiek. En ja, het is gewoon mooi. Handbal leven, Remun, moet ik dat zeggen? Het begint te leven, ja, inderdaad, klopt. Ja. Veel succes. Dankjewel. Dit was Alle Sport. Bedankt voor het kijken, Geert. Tot volgende week.